Hallo, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van The Sims 4. Ik ben Larissa en ik ga vandaag weer verder met ons hele leuke Sims-avontuur. En iedereen ligt te slapen. Behalve... zij was hier aan het barbecue of wat? Ja, zij was hier vegetarische burgers of zo te maken. Yup. Maar ja, misschien moet je ook gaan slapen, want het is 's nachts. En dat zal wel handig zijn, weet je. Maar zij heeft energie genoeg en honger. Ongerust over promotie. Als hij is een ambitieuze sim. Oké. Ja, dan moeten we dus wachten omdat zij aan het eten is. Oh, ze gaat weer kotsen. Oh, daarom heeft ze natuurlijk ook zo'n honger. Omdat ze dus zwanger is. En dan gaat de honger sneller achteruit. Oh, nu weet je wat? Ga maar gewoon slapen. Lijkt me een beter idee. Lig wel in het verkeerde bed, maar fuck dat. Dan gaat het tenminste wat sneller. Oh, en nu is Fabienne alweer wakker. Oké, dan. En Fabienne gaat een vegetarische burger eten. Heerlijk. What the fuck? Ben ik zo aan het lachen in mijn slaap? Wie doet dat? Volgens mij ben ik dat, maar oké. Wat gaan we vandaag doen? Nou, ik was aan het denken dat we gewoon naar het park gaan of zo. Ligt eraan hoe we met werk zitten. Oh, ik moet om 11 uur werken. Weet je, ik ga die banen opzeggen. Weet je, ik vind dat echt irritant. Je wil dat de dingen doen, maar iedereen moet altijd werken. We hebben toch cheats gebruikt. Het geld hebben we niet echt nodig. Dus ik denk dat ik dat even op ga zeggen. Werk. Ontslag nemen. Ja, ik vind dat zo irritant, weet je. Dan wil je dat van alles doen. En dan al helemaal in zo'n serie wil het van alles doen. Maar dan moet ze altijd werken. Dat vind ik eigenlijk best wel irritant. Dus ik ga die banen gewoon allemaal opzeggen. Fuck dat. Maar omdat hij slapen gaat, dat nog niet gevalt. Ja, dan wordt me wakker. Ja. Ik had het daar al eerder over gehad. En dan zei ik nog tegen jullie van... Hey, laat even een reactie achter als jullie willen dat ik ontslag neem. Of dat ik gewoon moet blijven werken. Maar niemand reageerde. Dus ik had zoiets van... Ja, oké, dan fuck it. Dan doe ik het wel gewoon. Oké. Die sad muziek ook, hè? Oké, deze ook. Die muziek, what the fuck? Nee, maar weet je, nu zullen er wel weer allemaal mensen gaan reageren van... Nee, dat had je niet moeten doen. Of ja, of goed dat je het hebt gedaan of zo. Maar dat is altijd. Ik heb ook een keer een video gemaakt. En dan vroeg ik iets. Ik vroeg letterlijk van schrijf dit en dit in reacties. Niemand reageerde. Daarna dacht ik zo van, oké, niemand reageerde. Dus zal niemand interesseren. Dan ga ik een video maken waar ik zeg van, oké, ik ga dit en dit doen. En dan krijg ik dan allemaal reacties van, nee, dat moet je niet doen. Nee, je moet dit en dat doen. Dan denk ik van... Waarom heb je het niet gewoon gereageerd op de video waar ik het vroeg? Misschien een heel slecht voorbeeld, want jullie hebben echt totaal geen idee waar ik het over heb. Maar ik hoop dat jullie snappen wat ik bedoel. Oké, wat gaan we doen met z'n allen? Wacht, ik wil sowieso dat die Lars misschien nog eens even langskomt. En dan en kunnen we misschien vragen of die hier komt wonen of zo. Want ik wil dus dat die hier komt wonen, maar ik heb eigenlijk niet echt een idee hoe dat moet. Oh, hij komt zo langs. Ja, ik denk dat je gewoon moet trouwen of zo. Of ik heb geen idee. Misschien dat het ergens bij je staat of zo. Ik zie het wel. Oh, daar is hij al. Kom binnen. Vragen om binnen te komen. Ha! Vraag je zo om iemand, of iemand binnenkomt. Nou ja, het kan allemaal, hè. Oh, kijk. Ze is al veel dikker. Dat had ik helemaal nog niet in de gaten. Oké. Wow, ze is echt vet dik. Maar oké. Dat heb je wel eens als je zwanger bent. Vragen om baby te voelen? Oké. Wil je niet of wat? Dit is echt zo stom, hè? Dit is echt stom. Hij heeft een hekel aan kinderen en hij krijgt een kind. Met haar. Super raar. Maar oké. Ik denk dat je dan toch langer al iets moet hebben, zeg maar. Voordat je echt kan trouwen, zeg maar. Want kijk, het staat hier wel, aanzoek doen, maar het kan nog niet. Omhelzen, dat moesten we doen. Nou, dan gaat ze al binnen. Dus ze moeten weer kotsen of zo. Oh, toch niet? Oké, dan. Oh, ze moet wel, maar... Doet ze niet. Jee, we hebben er weer één. Oh, hij wil wafels. Oké, nou, wat ga ik maken? Oh, ik ga koffie maken. Ik dacht dat ik wafels ging maken of zo. What the fuck? Zij gaat naar de wc en zij gaat daar random staan van... Hey, ik moet ook naar de wc. Oké. Jij hebt ook zoiets als een deur, weet je wel, waar je voor kan wachten. En daar is nog een wc, dus ik snap sowieso niet waarom ze moeilijk doen. Oh! Daar moeten weer de Ghostbusters komen. Oh, daarom gaat iedereen...
Oh, ik ga hem al energiek schoonmaken. Oké, daar heb ik helemaal niet op geklikt, maar dat kan. Oh, ik ben heel energiek. Omdat ik koffie heb gedronken. Sit-ups doen. Ja. Nou, dan kan ik die inderdaad maar beter even schoonmaken. Moet hij nou nog steeds? Ja, wat ga jij hier sit-ups doen in de fucking wc? Doe normaal. Weg jij. Fabienne heeft ook koffie gedronken, dus. What the fuck? Ze passen niet samen tot de deur, omdat zij te dik is. Oh, nu ligt hier wel nog een heel plas water. Maar de wc is in ieder geval schoon. Dat is wel goed. Wow, ik ben alles echt vet energiek aan het doen. Waarom ga ik achter de computer zitten als ik zo energiek ben? Ga dan rennen of zo. Oh, we hebben een eigenschap ontdekt. Muziekliefhebber. Oké dan. Daar hebben we veel aan. Oh, ze gaan alweer kotsen. Heerlijk. Dat geluid ook erbij, hè? Oké, nu is deze ook al even vies. Schoonmaken. Hij is eigenlijk wel echt een asshole, hè? Zij is zwanger. En hij is alleen maar bezig van... Nee, ik hou niet van kinderen. Bla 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 bla. En ik van... Dude! Wat? Maar ja, aangezien we echt gewoon super vaak al hebben geprobeerd om een vriendje te krijgen en het de hele tijd mislukt, had ik op een gegeven moment echt zoiets van: hey, ik ben desperate. Oké, nu is wel het hele balkje vol. Kan het nu niet? Ja, nu kan dat. Het balkje is vol. We gaan een aanzoek doen, jongens. We gaan een aanzoek doen. Oh, toch niet. Ze gaan eerst een drankje pakken. En nu is het weer weg. Aanzoek doen. Oké. Ze gaan dus trouwen, denk ik. Beetje raar, normaal doet de man het aanzoek, toch? Zag een beetje weird uit, inderdaad. Maar ze gaan dus trouwen. Wat leuk. Ze zijn verloofd. Oh, wow. Zagen jullie dat? Het ging heel snel, maar ik vroeg weer om het baby te voelen en toen deed hij het wel. Dus misschien dat nu we gaan trouwen, dat hij toch eindelijk heeft geaccepteerd van ik krijg een baby, ook al haal ik kinderen of zo. Geen idee. Wat ga ik eigenlijk doen? Wow, wat de fuck was dat? Oh, ik bewoog mijn barbecue. Oh, ik ga opruimen of eten? Oh, ik ga opruimen. Oh, hun zijn Ouya aan het doen. Gezellig. Oh, ik ben wel erg sad. Ik heb heel weinig energie. Misschien moet ik ook maar even gaan slapen dadelijk. Want Fabian is ook al aan het slapen. We zijn allemaal gezellig ons middagdutje aan het doen. Oké, ga ik nu dus alleen niet snel omdat hij hier nog is. Oh, maar hij gaat naar huis. Oké, nu gaat de tijd wel snel. What the fuck? Het is gewoon avond en we zijn allemaal aan het slapen. Of zo. Oh, ineens gaat de tijd terug? Of zo? Wat? Oké, geen idee wat dat was. Oké, en dan gaan we eens even gezellig met z'n allen reizen. Iedereen gaat met je mee. En waar gaan we naartoe? Zullen we gewoon eens een keer bij iemand op bezoek gaan? Want dat lijkt me ook wel leuk. We zouden ook naar een andere wereld kunnen gaan. Maar dat hoeft niet per se. Oké, we gaan gewoon bij hem op bezoek. Dat is pas een groot huis volgens mij. Oh ja, het is een villa. Oké, nou dan gaan we maar eens even op de deur kloppen. Hopen dat er iemand thuis is. Want dat is ook altijd zo irritant. Wow, het is echt een groot huis. En er woont één persoon. Serieus? Nou, dan wil ik wel even binnenkijken dan. Er lijkt niemand thuis te zijn. Serieus? Zullen we gewoon inbreken? Serieus? Ik wilde gewoon even in dit huis kijken en er is er niemand. En nu dan? Ik vind het zo stom. Je kan ook niet zo kijken. Ga je zo in dat huis en dan zie je het niet. Dat probeer ik toch altijd, maar het gaat nooit. Kijk hoe vet dit huis eruit ziet. Ik wil het van binnen zien. Oké, ik ga hier zitten. Kan dat wel dan of wat? Kun je gewoon hier die tuin op, maar je kunt niet het huis in of zo? Oh, kijk wat leuk. Hier lopen ook allemaal mensen. Hier is gewoon een weg. Oh, je kunt dus wel gewoon hier die tuin op, zeg maar. Of garage, wat is dit? Geen idee. Dat kan dan wel. Het is ook zo'n mooi huis. Zullen wij ook gewoon een villa kopen? Zou hier wel iemand thuis zijn? Of, oh, je woont hier helemaal niemand. Oh, je woont niemand. Jongens, deze villa staat gewoon te koop. Oh, ik zou zo graag zo'n villa willen kopen. Is dit ook een huis of is dit gewoon voor de sier? Volgens mij is dit gewoon voor de sier. Daar kun je volgens mij niet naartoe. Of wel. Misschien, dit kun je wel gewoon zo bezoeken, zeg maar. Maar dan moet je naar Werelden gaan of zo. Of naar de kaart zelf. En dan moet je op het huis en dan bouwen, volgens mij. En dan kun je hem dus zien, zeg maar. Oh, wow. Dat is best wel vet. Beetje ouderwets, maar het is wel vet. Ja, het is niet helemaal mijn stijl, maar het is groot en het is echt wel cool. Dit is dus een slaapkamer. En hier is de slaapkamer, hier is de slaapkamer, hier is de slaapkamer, hier nog een.
My god, heeft het ding gewoon 5 slaapkamers? 5 fucking slaapkamers. Met zoveel personen zijn we niet eens. Kijk, zeg maar, overal waar niet zo'n dingetje staat, daar woont niemand. Dus eigenlijk alleen hier, hier en hier. Ja, en op die lege plekken dan, zeg maar. Maar voor de rest woont overal, zeg maar, gewoon iemand. Kijk, hier heb je, zeg maar, van dit huis, daar heb je een beschrijving. Maar hier staat dat het dus een hele familie is, zeg maar. Maar dat is maar één jongen. Of zullen die ouders of zo dan al dood zijn of zo? Want iedereen is wel eens ouder geworden, omdat ik het spel dus toch al een tijdje speel, zeg maar. We gaan eens even naar dat huis kijken. Oh, dit is kleiner dan ik had verwacht. Maar vaak is het, als je het heel groot hebt, is het ook wel weer dat je... Dat is weer snel te groot. Dus net dat ene huis, daar staan zoveel meubels in dat het gewoon te druk wordt eigenlijk. En dit vind ik dan nog gaan. En het heeft 3 slaapkamers. Ik denk dat we... Ik ben wel hier, maar ik denk dat we nu maar gewoon allemaal naar huis gaan. Weet je, ik hou voor nu gewoon even mijn eigen huis, denk ik. Waarom doen ze... Oh, ik heb mijn pauze staan. Dat is ook handig. Ik hou voor nu gewoon even mijn eigen huis, zeg maar. Maar, ja, weet je wat? Laat gewoon even een reactie achter. Wat vinden jullie? Vinden jullie dat ik gewoon een nieuw huis moet kopen? Een nieuw huis moet maken? Geen idee. Of gewoon dit huis moet houden? Mij maakt het allemaal niet uit, alleen ik vind mijn huis op dit moment, ja, ik vind het niet zo heel mooi. Maar dat komt ook omdat ik zeg maar niet zo heel goed ben in het huis bouwen. Ik heb het huis zelf gebouwd, zoals je misschien al had gemerkt. En ja, weet je, aan de ene kant, ik vind het wel oké, maar het is niet alsof ik zeg van, wow, het is zo prachtig. Maar ik heb dit, is mijn eerste huis wat ik ooit heb gebouwd. Wat wil je? Maar ja, ik weet niet, ik ben er gewoon heel slecht in. Maar ja, laat dus gewoon maar even weten van, ja, wat zouden jullie doen? Gewoon een nieuw huis kopen, in dit huis blijven of een nieuw huis maken. Ik denk niet dat dat wat gaat worden, maar als je het wil, ja, zeg het maar. En ja, als niemand reageert, dan blijf ik gewoon lekker hier zitten. Ik zie wel wat jullie vinden. Het huis mag dan misschien wel niet zo mooi zijn, maar eigenlijk vind ik het ook gewoon, het is ook gewoon prima eigenlijk. Veel plaats. Dus eerlijk gezegd hoef ik niet per se een ander huis, maar ik krijg wel heel wat reacties van, hey Sims, leuk, hey huis, leuk. Daar heb ik het vorige keer al over gehad, dus ga ik niet weer over beginnen. Maar ja, het is mijn serie, dus ik beslis echt wel zelf wat ik kan doen en wat ik niet kan doen. En je snapt me. Kijk, ze hebben ook een nieuw huis. Ze is al over de villa aan het praten. In ieder geval, dit was de Sims aflevering voor deze keer. Weet je nog iets leuks wat we kunnen doen? Ik heb de vorige keer ook gevraagd, maar er zei ook weer niemand iets. Weet je iets leuks? Laat het in de reacties achter. Abonneer ook even. En dan was het dit. Doei!